Koud weet je het net, de temperaturen waren weer heeg voor deze tijd van het jaar. Ja, het waren toch wel zo'n 8 of 9 graden. En de wind hield iets sterker. En joen en vannacht dan zult een roegbaar type wijzen. Wel, de verwachting. Joen en van het pad vannacht buien, maar misschien wel kans op tongen. Die geldt vooral voor het noordelijke pad van de provincie en het watergebied. Maar die kans op zwieren wind zitten. En verder een enkele opklaring. Vannacht weer een droge periode en een temperatuur om en bij de 5 graden heen. En dan de wind. Het ontstwarmig in het kust- en watergebied krijgt zo'n ontacht uit het westen mooi. Verderop de provincie, meer het loon in, een krachtige wind. En dan morgen beginnen we nog met het droge waar. We beginnen met betiden ruim en lichte ruim en bewolkt waar. In de midden toch wel droge perioden. Maar of de zin het rijdt, nou, ik moet het nog zien. En later komen wij buien voor. En dan de temperaturen morgen. Ik denk dat we uitkomen, nou zeg maar zomaar bij de zo'n of de 8 graden heen. Nog hield dit een hege temperatuur voor deze tijd van het jaar. Ja, de wind die begint in het westen en die zal krachtig wezen onthut. In het watergebied eerst nog even stormig. In de midden, west-noordwest, aannemend, matig ontkrachtig. Maar eerst dus nog die hudde ontstormige wind. Dan zetten we terug naar Manje, Ties en Maasje. Dan binnen 3 dagen op Marietje met een temperatuur om het bij de 6 zo'n graden heen. Op Manje heb ik een enkele buisteen, maar ik nog zinnen. Op Ties en Maasje toch meest bewolkt en misschien een beetje ruim. Maar nu wordt hij meestentijds droeg waar. Nou ja, dat is nog geen winter. Nou, toen zien we het denk ik kouder. We met de Manje, maar weer even in het waarschuwen.